Michel van Hagen hier van Maroute App. Ik sta in de garagebox en je begrijpt al, het is tijd voor een vlog en tijd om een stukje te rijden. Het is prachtig weer, warm achter de pc in kantoor, lekker rijden. Nu weten jullie waarschijnlijk wel wat de kern is van Maroute App. Dat is namelijk een route maken via de website, allerlei nuttige informatie toevoegen, zoals een lunchstop, bezienswaardigheden, fotomomenten en deze zo nauwkeurig mogelijk narijden via onze navigatie-app Emera Navigation Next. Maar soms heb je gewoon niets voorbereid en wil je toch rijden, net zoals ik vandaag, want het is prachtig weer. En dan heeft Maroute App ook alternatieven. En deze alternatieven laat ik jullie straks graag zien op de motor als ik onderweg ben. Dus blijf lekker kijken en dan zie ik u straks op de motor in het bos. Tot straks! Zoals net in de garagebox aangegeven, ik sta in het bos. Bij het mooie plaatsje Lage Vuursche aan de Utrechtse Heuvelrug. Ik heb geen route voorbereid, maar wil toch een lekker stukje rijden. Nou, daarvoor heeft Maroute App 2 hele aardige alternatieven. De eerste die ik laat zien, vind ik persoonlijk ook de fijnste en het beste. En dat is routes in de buurt. Daarvoor ga je in de app naar het derde icoontje. En vervolgens gaat de app kijken of er in een omtrek van 20 kilometer een rondrit in de buurt te vinden is. Je krijgt een aantal zoekresultaten. Daar kun je doorheen scrollen. Zeg je van, nou, deze vind ik interessant. Kun je op de infoknop klikken. Kun je mooi alle info lezen. En heb je besloten, deze ga ik rijden. Dan adviseer ik om hem eerst even te downloaden. Klik op download. Offline beschikbaar maken. En vervolgens staat hij op. Je kan de route openen. Dan wordt hij getoond. En je kan klikken op navigeer. Alt kiezen voor de route. En dat is hem. Je kan gewoon op start klikken. Maar je ziet, als je hem een beetje uitzoomt, we zitten tussen routepunt 27 en routepunt 28. De app zal je toch navigeren naar punt 1 en dat wil je niet. Kijk maar, rechtsboven zie je punt 1. Ik wil starten bij routepunt 28, want dan hoef ik niet eerst helemaal naar 1 te rijden. Dat doe je heel simpel. Je houdt routepunt 28 ingedrukt. Overslaan, verder gaan vanaf 28. Ja. En nu zie je dat het volgende routepunt 28 is. En je kunt gaan rijden. En waarom hebben we net de route gedownload? Nou, dat heeft 2 redenen. Eén is, je bent straks aan het rijden en wellicht crash je telefoon of wat dan ook. En je zal zien, precies op dat moment heb je geen internet. Nou, dan ga je naar je profiel, naar downloads. En dan kun je de route opnieuw starten en weer verder gaan met je route. De tweede reden is, nou, je slaat nu natuurlijk 27 routepunten over. Dus je rijdt van routepunt 28 naar het eind van de route. Wil je toch de hele route rijden, dan rij je helemaal door naar het eind. Je gaat naar downloads, start de route opnieuw en dan kun je naar routepunt 1 weer rijden tot met routepunt 27. En zo heb je het hele rondje gereden. Routes in de buurt. Nu de tweede optie. Deze afsluiten. Ik wil hem niet hervatten. Want de app kan voor jou ook een route genereren. Klik op de 3 streepjes. Je klikt op rondrit. Standaard staat hij op 150 kilometer. Nou heb ik eind van de middag nog een afspraak. En vanavond heb ik ook wat te doen. Ik kies voor 100 kilometer. Ik kies voor gemiddeld kronkelig. Dan ga ik kijken wat hij gaat doen. Ik kan hem een klein beetje inzoomen. Nou, best wel vast een hele aardige route volgens mij. Je kan hier klikken om de richting te veranderen. En volgens mij was de eerste eigenlijk wat het leukste.
Zo ongeveer. Dit lijkt me wel een hele aardige route om te rijden. Ik kan nog hem op motor zetten. Het zal niet heel veel uitmaken. Nou, laat ik deze gewoon maar eens een keer gaan rijden en zien waar het schip strandt. Oké, ik zie u straks als ik aan het rijden ben. Zo, ik ben lekker onderweg. De app heeft voor mij een rondrit gegenereerd. Hou er rekening mee, als de app voor jou een rondrit genereert, tot het geen routepuntnavigatie meer is, maar treknavigatie. Als je afwijkt van de route, zal de app je proberen terug te brengen naar de routelijn. Oh ja, rekening mee moet houden bij het rijden van een trek, is dat de trek wordt gegenereerd op basis van de OpenStreetMap. Onze app gebruikt een heerkaart en daar kunnen dus kaartverschillen ontstaan. Dus hou daar ook rekening mee. Dat is geen probleem, je kan gewoon de routelijn volgen en dan pakt de heer SK het gewoon weer op. Maar je kan soms al een vreemd lusje of een vreemd dingetje zien. Gewoon negeren, geen probleem. Zo, ruim een half uur onderweg. En het valt me tot zover helemaal niet tegen. Ik heb de route prima kunnen volgen. Wel in de stadje Baan. Dan gaat hij in een buitenwijk een beetje krifkras door die wijk heen. Dan zeg ik van nou, dat had voor mij niet gehoeven. Maar in grote lijnen is het prima te doen. Dus ik ben niet ontevreden. Zo'n voorbeeld dat je kan tegenkomen bij treknavigatie. Omdat het gebruik maakt van de OpenStreetMap. Je ziet hier, hij gaat naar rechts, terug. En dan volgt hij weer die weg. Nou, dat ga ik gewoon negeren. En kijken wat hij gaat doen. Geen probleem. Hij pakt hem direct weer op. Je ziet dat ik nu gewoon aan het navigeren ben via mijn iPhone en mijn Apple CarPlay scherm. Dat doe ik ook om het op die manier te kunnen laten zien. Maar je kunt het gewoon wegswipen hoor. Je kan gewoon de iPhone navigatie wegswipen. En iets anders aanzetten. En hij blijft gewoon doorgaan op het Apple CarPlay scherm. Dus je zou zelfs je iPhone gewoon in de koffer, in de topkoffer kunnen laten of in de binnenzak. En dan blijft het gewoon doordraaien op je Apple CarPlay scherm. Kijk, dit is ook wel een mooie case. Hier zegt, ga hier naar rechts. Een klein stukje en dan weer terug. Dus de rondritgenerator heeft waarschijnlijk een weg hier naar rechts berekend. De rondritgenerator is op basis van de OpenStreetMap. En de heerkaart ziet, je kan het daar zien, dat deze weg is afgesloten. Dus je kan wel een stukje rijden, maar je kan daar niet verder. Vandaar dat je zegt van joh, rijd daar maar in, maar kom dan wel jij terug. Want je kan niet verder. Dus negeer gewoon het naar rechts afgaan, volg gewoon de blauwe lijn en dan pakt de navigatie het vanzelf alweer op. En heel eerlijk, het valt me helemaal niet tegen. Een paar rare beslissingen in de buitenwijken van een dorp of stad, maar voor de rest, ja, voor lekker aan het rijden hier al. En zo komen we naar ruim 2,5 uur aan, waar we de rondrit zijn begonnen. Lage vuurtje. Ik heb heerlijk gereden. Het is nu ook prachtig zonnig. Ga ik een mooie plek zoeken om deze alweer veel te lange vlog af te sluiten. Ik sluit deze vlog graag af op deze prachtige locatie met een korte samenvatting. Heb je zin in een spontaan ritje en heb je dus geen route voorbereid, dan biedt mijn route-app je 2 goede alternatieven. 1 is route in de buurt en 2 is de rondritgenerator. Let bij routes in de buurt op 2 punten. 1. Maak de route offline beschikbaar. Download de route. En 2 is, je kan de route starten bij het routepunt naar keuze door dat routepunt ingedrukt te houden. En dan gaat de route dus starten vanaf dat routepunt. Via de rondritgenerator de app een route voor je laten berekenen, een rondrit laten berekenen, dat heb ik vandaag gedaan. Houd daarbij rekening
dat het track-navigatie is. Dus het heeft een andere herberekening en probeert je altijd terug te brengen naar de routelijn. En 2 is, de routeritgenerator maakt gebruik van de OpenStreetMap. Dat kan er soms voor zorgen dat er of een lusje in de route zit of een uitstulping. Dat is geen probleem, zoals je ook vandaag hebt kunnen zien. Negeer het, geef de app even de tijd om de route weer op te pakken en je kan gewoon weer verder. Ik heb vandaag heerlijk gereden. Ik hoop dat jullie wat aan deze vlog hebben. En ik zie jullie graag weer terug voor een volgende vlog. Tot kijk!